Ja? Dank u wel. Ja. En proficiat, hè. Dank u. Dank u wel. Ja, wij zijn vandaag bij onze burgemeester van stad Leuven, hè, meneer Rodwani. Mooi, proficiat. Je hebt een kookboek cadeau gekregen van Ja, Roshan. ik ga weten wat doen, hè. Thuis. Het is met foto's erbij ook, hè, dus dus dan de kan je foto zien wat... en, Ja, mooi. zo met de foto. Ja, prachtig. Prachtig. Een Syrisch-Koerdische keuken. Ja, Ja. Syrisch-Koerdisch. Mooi. Noorden van Syrië, hè. Noorden van Ja. Syrië. Ja, ja, ja. Het is een stad. Niet Afrin. Ah ja, ja. Ik ben er ooit in de buurt geweest. Kalaat Samaan. Het is een 3 kilometer van mijn stad. Ja, we zijn daar van mijn geweest. dorp. Hè. Ja, ik ben in jouw dorp geweest. Toen wij waren verloofd, Ja. we zijn samen naar daar gegaan. Ah. Daar bezoekje uitgaan ook. Lang geleden. nog Ja, voor het is een hele mooie 2005. historische plek. Oké. Mooi. 2005. Ja, Ik heb en dan zijn we 2000 van daaruit naar Kalaat Samaan geweest. Ja. Dat is een Ja. mooie. Dat is mooi, hè. Dat Ja. kijkt daaruit op de vallei zo. Ja. Dat is De prachtig. andere kant nog, het is groter, maar Ja. niemand daar. Komt daar. Nee, Ah, ja. nee. Ja. Ja. Goed. Dank u wel, burgemeester. Dat is graag.